Gelukkige verjaardag, vriendin in. In het soms best niet meer uit te leggen. In het ontwarren van soorten passies en dromen. Het koesteren van interesse. Het vallen in plooien. Het open omgaan en omsluieren. Het verwerken van verdriet van anderen. Ook van anderen. Het uit- en aanmaken. Het leren uit pijn en vreugde. Het afstand houden. Het inleven in onze rol. Het ouder zijn. Het tussengeneratie zijn. Het luisteren naar verhalen en vertellen ervan. Het beleven van natuur en cultuur. Het niet gedomineerd willen worden. Het overstijgen van wat niet lekker zit. Het zoeken naar de bestaanslijn. Het samen rusten en onrusten. Reizen, vertrekken en aankomen. Het tv en media bekritiseren. Het media diëten. Want ben je niet nog altijd mijn modem die mijn soms ingewikkelde signalen vertaalt? Een gsm die het qua inhoud van berichten op anderen haalt. Mijn kameraad met alles erop en eraan, al lijkt het soms dat veel is vergaan. Reispartner door het leven, al sputtert de motor wel even. De curve met pieken en dalen, al wil je wel eens te veel toppen halen. Mijn bron van mysterie en leed, al bekom je dan weer vaak dat ik dat weer vergeet. Mijn nachtmerrie en mijn droom, al is wat ik zeg en schrijf niet altijd even schoon. Mijn geritsel en geruis, mijn slager en donder, al zijn we nog samen, soms is het een wonder. Mijn breken en opnieuw beginnen, al vaak gelijmd door het prikkelen van deze soorten zinnen. Mijn afhaken en jou inhalen, al immer overstegen door het overstijgen van het balen en verhalen. Mijn culturele geestesgenoot, wie weet gaan we nog wel eens voor bloot. Mijn klaagmuur en ik de jouwe, al zullen we niet trouwen. Mijn steen des aanstoots, mijn klavertje vier. Al is het om reeds lang uitgesproken redenen soms moeilijk. Kom nog maar eens hier. Zonder humor en gedichten hoeft de mens het niet vol. Kan die de peper ingesloten? Test, test.